Leuk dat je kijkt naar Doe maar duurzaam. Ik ben Joshua en ik spreek vandaag met duurzame ondernemers die mij alles gaan vertellen over het vinden van klanten en leveranciers. De duurzame ondernemers die we gaan zien zijn Monique van Swapshop, waar je tweedehands kleding kunt inruilen en kopen. Marlies van Nature Bar, met handgemaakte circulaire zeep. Noelle en Lea van Bomb. Zij maken nieuwe items van gebruikte kleding. Maurits van Swapbox, die restaurants herbruikbare to-go verpakkingen levert. Hoe vind je nou de juiste klanten voor jouw duurzame product? Het is heel belangrijk om duidelijk te vertellen wat jouw product te bieden heeft en wat de voordelen zijn. En juist met een duurzaam product zijn die voordelen vaak groter dan bij een ouderwets product. Nou, een lelijke jas die niet duurzaam is, die gaat gewoon niemand kopen. Dus het is wel belangrijk dat je product of dienst geweldig is, want anders gaat je klant naar de concurrent die waarschijnlijk niet duurzaam is. Tijdens het beginnen van je bedrijf en het opzetten ga je natuurlijk onderzoek doen naar wie zijn mijn potentiële klanten. En in het begin moet je heel erg op zoek gaan naar je early adapters. Dus de mensen die eigenlijk al heel vaak met innovatie voorop lopen. En daar moet je ook in het begin heel veel gesprekken mee voeren om te kijken wat nou precies hun probleem is en hoe je dat kan oplossen. Voor het ruilen van kleding is het best wel makkelijk om klanten te vinden, omdat als mensen die items bij ons inleveren, dan krijgen ze daar swaps voor, dus ze worden daarvoor beloond. Hoe vind je nou leveranciers die bij jouw visie passen? Nou, het is eigenlijk een grappige vraag, want onze leveranciers passen eigenlijk helemaal niet bij onze visie, omdat zij onderdeel zijn van het fast fashion systeem of van een overproductie. Daarom is het heel leuk dat wij een visie kunnen aanscherpen en de overproductie kunnen gebruiken als materialen voor onze producten. Wat we altijd doen is als wij leveranciers zoeken, is dat wij eerst een gesprek aangaan over onze visie en de visie van de leverancier. Wij hebben natuurlijk bepaalde duurzaamheidspijlers en als je merkt dat een bedrijf daar zelf niet heel erg mee bezig is of dat minder belangrijk vindt, dan is het niet echt een goede match. Eigenlijk hebben wij als de Swapshop geen directe leveranciers, omdat de leveranciers zijn eigenlijk onze klanten, want alle kleding in de winkel is binnengebracht door onze klanten. Dus basically zijn die onze leveranciers. Echt een duurzame leverancier die jouw visie deelt, die zal ook met liefde zijn informatie met je delen en al jouw vragen beantwoorden. Dus durf vooral kritische vragen te stellen. Wil jij nou nog meer tips hebben over duurzaam ondernemen? Kijk op kvk.nl of bel met het KVK adviesteam via 0800 2117. Tot volgende week.